gat in de lucht. De tijd was rijp om het stedelijk plafond te breken. Meer dan rijp. Ik vreesde dat het zou gaan rotten, de tijd. Het glazen plateau zou overspoelen met stinkende smurrie, waardoor vrouwen weer uitglijden en vallen nog voor ze er bovenop zijn geklommen. De tijd had geleerd, was op het juiste moment op het stadhuis en in vredesnaam. Femke. Vrouwelijker had niemand het durven dromen. Het plafond brak open als een wolkendek, wat verbaasd nog en onwennig, maar niet onwillig. Bij het stadhuis, aan de straat, naast het grof vuil, staan loodzware glazen platen. De tijd kijkt er even naar, tevreden. Dan gaat het verder. Het moet nog zijn tanden zetten in andere ouderwetse deksels en bedenksels. De tijd is druk, als ZZP'er wereldwijd. Daarom is het soms wat laat of maakt binnen een bepaald bestek een sprintje, maar als het echt niet anders kan, een kwantumsprong. De tijd is niet gek.